Wat veulen? Nee, maar met veulen, dan zijn we weer weg. Het is een moeilijk zien in één keer uit het donker. En als ze vanuit de zon komen, ja, je ziet niks meer. Dat is wel lastiger voor jou, of niet hier? Ja, ik mik op de donkerste plekken. Kijk, straks gaat die zon draaien, dan hebben we wel wat meer. Ja. Ja, staan we gewoon een verkeerde kant, dat kent u. Goedemorgen beste mensen. We gaan hier van start op de locatiekeuring bij de SD-stables te Mierlo. We hebben hier in de catalogus staan 14 paarden aangemeld. De nummers 2 en 3 zijn afwezig. En we starten met nummer 1, het vulletje. Good morning, the people aboard. We're started at the location curing at SD Stables in Mierlo. We have 14 horses in the catalog. The numbers 2 and 3 are absent. And we start with number 1, the full. Thank you. Kleine correctie, we starten met vullen nummer 2. Nummer 1 en 3 zijn afwezig. Correction, we start with full number 2, 1 and 3 are absent.
Veulen nummer 2. Veulen met veel rasuitstraling. Mooie voorhand erop. Het hoofd kon iets edeler zijn. En de bouw wel voldoende lang gelijnd. Mooie ligging van het kruis. De rugje kon iets sterker zijn. Beenwerk heeft veel hardheid. Is ook correct gesteld. De stap is voldoende ruim. Voldoende takt. Mocht hij iets meer kracht hebben. Iets meer souplesse door het lichaam. De draf maakt hij veel houding. Heeft hij voldoende takt. We hadden toch graag iets meer zijn reizende voorhand. Maar overal wel een goede draf. Dus dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Foal number 2 has a nice racial type. Nice offstanding neck. The head could be a little bit nobler. Is a long lined. Good angle of the croup. The back could be a little bit stronger. The quality of the legs is good. Nice hard legs. Also straight in the legs. The walk is so the reach is sufficient. Could have more power from behind. The trot has a nice attitude, good flotation, but we'd like to see him rise more in the forehand. So overall, he gets a second premie.
Paard nummer 4. Paard dat goed in het rastype staat. Een mooie verticale hals. Ook een voldoende sprekend hoofd. De neklengte, daar hadden we graag iets meer lengte gezien. De schouder is lang maar steil. De rug hadden we graag ook iets sterker gezien. Paard heeft een lang kruis met een goede ligging. Beenwerk is goede hardheid. Dus fractie gehoekt in het achterbeen. De stap mist hij eigenlijk de takt. Wel voldoende ruim, maar mist takt. De draf heeft hij goede ruimte. Hadden we graag iets meer balans gezien. Iets meer schakelend vermogen en iets meer ruggebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 4. Good racial type, nice off-standing neck. Also a noble head. The length of the poll could be longer. The conformation is shoulder is steep. The back could be a little bit stronger. Has a good croup, good length. The quality of the leg is good. A little bit sickled hocked. The walk is lacking the cadence. The trot, he has a good reach, powerful enough, but you should have more balance and also more use of the back. So overall, we take this one in the stud book without premium.
loopt hem heel even uit en dan pak ik hem over.
Paard nummer 6, een heel mooie rassige merrie. Mooie royale voorhand. Veel statuur. Schouder is er goed gelegen. Ook goede kruisligging. We hebben een beetje een bemerking op de middenhand. Dus een beweek in de rug en vooral ook in de lenden is hij vrij week. Beenwerk is voldoende hardheid. Ook voldoende correct gesteld in de voorbenen. De stap is hij ietsjes gehaast. Moet ook iets meer ruimte en souplesse tonen. En een draf heeft hij wel voldoende ruim, maar blijft op een voorhand. Loopt een beetje uit elkaar, mist het teruggebruik. Hij heeft ook wat moeite met het schakelen. Heel mooi type met paard. Maar de bovenlijn, de middenhand, weerhoudt hem voor een primering. Dus het paard wordt opgenomen in het stamboek. Horse number 6. Nice racial type, nice off-standing neck, nice appearance. The conformation, good shoulder. The back and the loins are weak. The croup is good. The quality of the leg is sufficient. The walk is high rhythm, a little bit short. The trot also good reach, but he's lacking the balance and should rise more on the forehand. Stays too much on the forehand and has difficulty with the transition.
Oké, hier de uitslag van de eerste rubriek 3-jarige vullenboekmerries voor opname. 6a. We hebben hier 4 paarden gekeurd. Paard nummer 6 is opgenomen in het stamboek. Deze 3 paarden zijn terug voor premiering. Op de derde plaats nummer 8. Paard dat goed in het rastype staat, een edel hoofd heeft. Ook, voldoende lengte in de hals, mocht iets meer oprichting hebben. In de bouw een goed schouder, ook een sterke rug. Sterke lende, kruisligging is voldoende. Het beenwerk heeft voldoende hardheid, ook rechtgesteld. De stap hadden we graag iets meer kracht gezien, iets meer souplesse. Hij mist daar toch met af en toe een beetje tact. De draf heeft hij voldoende kracht, ook ruimte erin. Maakt hij grote passen, maar hadden we er graag ook iets meer balans gezien. En iets meer rijzing in de voorhand, iets meer zweefmoment. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Horse number 8 is nice racial type, a nice noble head. The length of the neck is long enough. Is a strong top line, good conformation, quality of the leg is also good enough. The walk we like to see more suppleness and more cadence. The trot has a good powerful and good length of passes, but we like to see more balance and more flotation. So overall a third premium. Dan paard nummer 5. Paard dat voldoende in het rastype staat. We hadden graag iets meer oprichting gezien in de hals. Het hoofd is voldoende edel. In de bouw, de schouders is iets steil. De rug is qua vorm goed, mocht hij iets meer bespierd zijn. Kruis is voldoende lengte, we hadden graag iets meer lengte gezien. Het paard is voldoende hoogbenig. Beenwerk is voldoende kwaliteit, iets gehoekt in het achterbeen. Ook in de voorbenen iets toontredend. De stap hadden we graag toch iets meer ruimte gezien. Iets meer kracht en iets meer souplesse. In een draf waardeert dit paard zich wel op. Is hij heel lichtvoetig. Heeft hij goed gebruik van het achterbeen. Veel buiging en spronggewricht, goede balans. Het voorbeen mocht hij daar iets meer mee uitleggen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie gezien zijn goede draf. Horse number 5, sufficient racial type. Also in conformation, the top line is strong enough. It could be more musculated. The croup we like to see a little bit more length. The quality of the leg is sufficient. The walk is we like to see more reach and more rhythm. The trot has an active and powerful hind leg and good balance. Could have a little more length in the foreleg. So overall, a stud book with a third premium. Dan paard nummer 7. Paard dat goed in het rastype staat, mooie royale voorhand heeft. Ook evenredig gebouwd, mocht in de beleiding misschien nog iets geslotener zijn. Het beenwerk heeft voldoende hardheid, is in de voorbenen iets week gekoot. De stap is ruim en actief, ook veel souplesse. De draf komt hij mooi van een vloer, heeft hij mooi gebruik van het achterbeen, komt mooi reizende voorhand. Het paard wordt opgenomen, stamboek sterk met een tweede premie. Van hoge waardering moet het beenwerk en de geslotenheid in de bouw iets meer zijn. Horse number 7, nice racial type, the good conformation, could be a little bit better musculated. The quality of legs is good, is a little bit weak in the pastern. The walk has a good rhythm and a good length of pass. The trot has a powerful hind leg and a good flotation. So this one is taken in the stud book, star with the second premium. Congratulations to the owners.
zo, Jan. Ja, kom eruit. Hij doet zijn best. Kan er niet doorheen. Oké, hier de uitslag van de tweede groep 3-jarige veulenboekmerries. We hebben hier 3 paarden gekeurd, alle 3 zijn terug voor promering. Op de derde plaats nummer 9. Een paard dat heel mooi rastype heeft. Mooie uitstraling, mooie lange hals, ook goed gevormd. Ook in de bouw correct gebouwd, lang gelijnd en goed in de aansluitingen. Beenwerk is goede hardheid erin, ook voldoende correct gesteld, is iets stijl gecoat. De stap is toch wat afgepast en misten we de souplesse. Ook in de draf heeft hij wel voldoende ruimte, maar blijft op een voorhand. Missen we het dragend achterbeen. En ook de souplesse. Dit paard wordt gezien zijn mooie type en een goede bouw opgenomen in het stamboek met een derde premie. Horse number 9, nice racial type, good appearance, and, long line, strong top line, also good quality of the legs. The walk is a little bit short and should have more suppleness. The trot has enough length, but stays on the forehand and should bring her hind leg more under the body so he can carry his body more. So this one becomes a stud book with the third premie. On the tweede plaats nummer 11. Een paard met een luxe uitstraling. Dus goed rastype. En de bouw correct gebouwd. Goede romprichtingen. Ook goede bovenlijn erin. Kruis hadden we graag iets langer gezien. Beenwerk straalt veel kwaliteit uit. Veel hardheid. De stap is toch een beetje beperkt. Hij mist daar de souplesse en de ruimte. En ook moeite met de tact. En de draf waardeert het paard zich wel op. En dan komt hij mooi van de vloer, heeft hij veel voorbeengebruik, ook goed achterbeengebruik, gaat mooi opwaarts. Dit paard compenseert voldoende in de draf voor de stap te compenseren, wordt hij sterk met een tweede premie. Horse number 11, nice luxury type, good conformation, strong top line, also very hard legs. The walk is short and is lacking the rhythm. The trot is very good, nice foreleg, nice going uphill with a strong hind leg. The trot compensates the less walk, so this one becomes star with the second premie. Dan hebben we paard nummer 10. Een royale merrie, lang gelijnd, ook sterk gebouwd, opwaarts gebouwd. Ook goed rastype, royale voorhand erin. Beenwerk heeft voldoende hardheid, terwijl gehoekt in het achterbeen. Paard met een hele goede stap, ruim, krachtig en heel mooi los door het lichaam. In de draf heeft hij ook heel veel vermogen, sterk achterbeen. Was hij in het begin ietsjes hectisch, maar in de tweede ronde kwam hij mooi tot balans. Gezien zijn goede bouw en een goede stap wordt deze opgenomen in stamboek ster met een eerste premie. Horse nummer 10. Nice racial type, long, strong backline, also good conformation, good the body line, good quality of sufficient quality of the legs. The walk very good, long strides and powerful from behind with a lot of suppleness. Also in the trot, a lot power from behind and going enough uphill and enough suppleness. So overall, for the good conformation and good walk, she gets a first premium.
Rubriek 7, de stamboekmerries voor graadverhoging. Paard nummer 13, paard dat goed in het rastype staat, mooie royale voorhand. Ook een heel mooi edel hoofdje erop heeft. De hals is iets zwaar. Paard is evenredig gebouwd, ook goede romprichting. Het beenwerk hadden we graag iets meer hardheid gezien. Hij kon ook wel wat karakter in de voorbenen. De stap missen we toch de ruimte en de tact. In een draf maakt hij veel houding, maar missen we ook een beetje doortreden en het schakelend vermogen. Gezien zijn stap- en beenwerk wordt het paard vandaag niet gepremeerd. Horse nummer 13. Nice racial type, nice offstanding neck, noble head. The neck is a little bit heavy. The conformation is a good body line, also good top line. The quality of the legs is sufficient. The straightness in the forelegs could be better. The walk is short and is lacking the rhythm. The trot has a nice attitude, but he should have more reach and more balance. This one stays in the stud book without premium.
Paard nummer 14. Een paard dat goed in trastype staat, royale voorhand heeft, ook een edel hoofd, iets zware hoofd-halsverbinding. En de bouw, schouder ligt er goed in. Misschien toch een beetje de rug, een beetje is eigenlijk week. De kruis is voldoende qua ligging en qua lengte. Beenwerk hadden we ook graag iets meer hardheid gezien. Ook meer correct in de voorbenen. De stap is wel ruim en actief. Ook voldoende krachtig. In een draf heeft hij voldoende houding. Ook voldoende ruimte. Maar blijft hij ook de rug wegdrukken. Zodat hij het dragend vermogen een beetje mist. Gezien zijn bouw en beenwerk kunnen we vandaag ook niet primeren. Horse number 14, nice racial type, nice offstanding neck, noble head, lots of manes. The conformation, good body line, but the back is weak. The quality of the legs is, we like to see more hardness. Also the forelegs should be correcter. The walk is a good rhythm, good reach, powerful enough. The trot also a good reach, but we like to see more balance and more use of the back. He's pulling the back away, so no priming today. Dat is goed. In de baan paard nummer 12. Dit paard is terug voor primering bij de stamboekmerries. Paard dat voldoende trastype staat, mooi klein edel hoofdje erop heeft. De hals hadden we graag iets meer oprichting gezien, het is vrij horizontaal in de hals. En de bouw is hier correct gebouwd, een sterke bovenlijn in, ook evenredig gebouwd. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is ook correct gesteld. De hoeven konden iets royaler zijn. Vooral in de stap is hij actief en heeft hij heel veel tact erin. Mooi tact vast. In de draf heeft hij ook veel buiging in het achterbeen. Maar hadden hem graag meer zien reizen in de voorhand. Hij blijft een beetje op voorhand lopen. Maar gezien zijn correcte bouw en een goede stap wordt dit paard vandaag gepremeerd met een tweede premie. Een ster verklaard. Horse nummer 12. Sufficient racial type, nice noble head. The neck could be more vertical. The conformation, the strong top line
He's also long-lined enough. The quality of the leg is good, a little bit small in the hoofs. The walk has a good rhythm, nice active, lots of power from behind. The trot also power from behind, but he should rise more on the forehand. So overall, it becomes a star with the second premium. Oké, we zijn aan het einde gekomen van de keuring. Straks gaan we op bij stal Splithof verder. En dat zal tegen 1:30, 2 uur zijn. Dank u voor uw aandacht. Okay, we are at the end of the keuring. And this afternoon we go to another place, the stables of Splithof. And normally we start at 1:30 or 2 o'clock.